Nederland en Duitsland hebben veel bijzondere verhalen samen, vooral in de grensgebieden. En dit Duitse dorpje Elten is daar een prachtig voorbeeld van. In 1963 heeft hier namelijk iets bijzonders plaatsgevonden, de Eltener Boeternacht. Eén nacht waarin vooral exporteurs miljoenen gulden wisten te omzeilen. Deze video gaat daarover. In de regen, ik ben verkouden, dat hoor je misschien ook wel, maar we gaan er gewoon voor. Dit verhaal begint, net als veel verhalen tussen deze twee landen, in de Tweede Wereldoorlog. Dit van oorsprong Duitse gebied was namelijk door Nederland ingenomen na de Tweede Wereldoorlog als een soort oorlogsbuit. Ten oosten van Nijmegen zijn Elten en omgeving Nederlands gebied geworden. In deze streek, die een oppervlakte beslaat van 19 vierkante kilometer, wonen ongeveer 3500 mensen. De Duitse douane heeft zijn kantoren hier verlaten en is zich een paar kilometer verder oostwaarts gaan installeren. Sommige bewoners bleken met de grenscorrecties maar matig ingenomen. De reden dat Nederland dit kleine stukje Duitsland innam, was volgens de politiek een soort van compensatie voor de geleden schade. Immaterieel en materieel. Nou ja, Duitsland had natuurlijk niet veel meer, dus werd er grondgebied ingenomen. Maar goed, Nederland zelf noemde dit een grenscorrectie. Zo klonk het wat zachter. Oorspronkelijk wilde Nederland het Ruhrgebied, Keulen en nog veel meer. Maar vanwege de Amerikanen en de Britten moesten die plannen steeds worden bijgesteld. Uiteindelijk werden op 19 plekken aan de grens een klein stukje verlegd. En behalve hier in Elten, wat een wat groter gebied was, werd ook het dorpje Tuddern bij Sittard tot het grotere grondgebied gerekend. Maar het was niet echt Nederland. Het viel vooral onder Nederlands bestuur. En Nederland deed er dus ook alles aan om Duitsland niet de reden te geven dat we er slecht voor zouden zorgen. Met name hier het dorpje Elten kreeg straatverlichting, een nieuwe brandweerwagen en een nieuwe vuilniswagen. Deze structuur bleef zo'n 14 jaar bestaan. Maar vanwege Europese gedachtes was het niet langer houdbaar eigenlijk om stukken gebied van jouw bondgenoot te hebben en te houden. Dus ja, moest alles teruggegeven worden. En Nederland wilde best iets teruggeven, maar voor een redelijk hoge prijs. Duitsland wilde het graag terug hebben, maar voor een niet zo'n hoge prijs. Nou, uiteindelijk werd er in 1961 een verdrag gesloten tussen beide partijen. Ze kwamen eruit. En in dat verdrag werd veel meer geregeld dan alleen die grensgebieden. Duitse graven bijvoorbeeld op Nederlands grondgebied. Duitse en Nederlandse spullen die terug werden gegeven aan elkaar. De Tweede Kamer was het er niet helemaal mee eens, maar zij wisten ook dat dit niet echt heel veel langer kon. Nou, en dan die ene nacht in 1963, toen was het zover. Nou, tot zover de voorgeschiedenis, nu over de nacht zelf. Al in de weken voor die 1e van augustus stroomde Elten vol met vrachtwagens. Die vrachtwagens zaten vol met boter natuurlijk, de Boeternacht, maar ook koffie, thee, sigaretten. Sommige Eltenaren zagen hun kans en die verhuurden hun schuur of hun zolder. Feesten werden uitgesteld, want de feestzalen stonden kennelijk vol met koffie. Maar vooral de havenbazen in Rotterdam en de industriebazen uit het Ruhrgebied, die investeerden flink. Want zij kochten tonnen aan producten die ze hier in Elten neerzetten. En waarom ze dat deden, ja, dat kun je denk ik al wel raden. Het ene moment is alles Nederlands en een minuut later is alles Duits. Dat scheelt bakken met geld. Want normaal gesproken moet je invoerrechten betalen, maar dat hoefde die ene nacht dus niet. Een paar minuten over 12 uur 's nachts startten de vrachtwagenchauffeurs hun vrachtwagens en reden ze verder Duitsland in. Niet alleen koffie en sigaretten, maar dierentuin Blijdorp maakte ook gebruik van deze speciale regeling. Er was een papegaai namelijk onderweg naar de dierentuin in Duisburg. En door die papegaai in die nacht heel eventjes in Elten neer te zetten, was er allemaal geen gedoe met quarantainepapieren. Dus dat was dan ook wel weer heel slim. Het verhaal gaat dat vooral Eltenaren zelf hier heel rijk van zijn geworden. Nou, volgens historici valt dat uiteindelijk wel mee. Veel Eltenaren waren bang voor die allerlaatste controles en deden aan het einde toch niet mee met het verhuren. Nou, hoeveel geld er daadwerkelijk is bespaard die nacht? Rond de 50 à 60 miljoen gulden. Dat was in die tijd ook best wel wat geld.
door eigenlijk een paar minuten helemaal niks te doen. Weet je wat trouwens ook een leuk feitje is? Ik weet niet of het iets met dit verhaal te maken heeft, maar dat mag je uitzoeken. Laat dat weten in een reactie onder deze video. Maar een eindje verderop ligt de Duitse snelweg de A3. En als je kijkt op de kaart, dan loopt die redelijk gelijk met de Nederlands-Duitse grens. En het schijnt de enige grens op de wereld te zijn die een autosnelweg volgt. Weet je dat ook weer? Over auto's gesproken, dank aan Oostendorp Autogroep als kanaalsponsor. En dank aan jou als je lid bent geworden via weetjedatokweer.nl. Dan staat jouw naam nu in beeld. Enorm bedankt daarvoor. Bedankt ook voor het kijken, want ik zie je heel graag in de volgende. En ik hoop iets minder verkouden.